24 juli 2008 was een donderdag en ik was aan het werk op Oosterbeek voor het NAV. Om 4 uur wilde ik weggaan omdat ik nog naar de training wilde van Manu. Manu moest nog trainen bij Borussia Dortmund. En we waren op weg, zouden daarna op weg gaan naar Werne, vlakbij Münster, alles opruimen. En de volgende dag wilden we gaan verhuizen naar Marienbaum bij Xanten. Ik was daar al een maand. Ik had al een maand de sleutel, was er heel veel aan het schilderen geweest. Op het trapje gestaan de hele tijd, heel veel stress gehad, ook in het werk. En uiteindelijk toch de auto genomen, richting Duitsland gereden, over de grens gereden. Maar ik was nog wel aan het telefoneren met Evelien Touthoofd, wat een vriendin van mij is en waar ik mee samenwerkte. Joclien belde en zei, ik kom me afmelden. En we hadden even een gesprekje van een paar minuten. En het grote verschil met de andere dagen was dat deze keer de afsluiting van het gesprek uitbleef. In die zin, normaal gesproken zeggen dan, nou, ik spreek je morgen of doei of wat dan ook. Maar dat kwam niet, dat laatste stukje. En op het moment zegt ze van, sluit maar af, leg maar je telefoon neer. Maar dat ging niet. Je hoorde wel achtergrondgeluid en ik hoorde Joclien ook met wat vreemde geluiden en verder niks. Ik kon niet meer neerleggen, maar ik kon ook niet meer vertellen waarom ik het niet kon neerleggen, omdat ik op dat moment niet meer kon praten. Ik heb nog wat geroepen, nog gevraagd waar ben je, wat doe je, maar geen gehoor meer. Totdat uiteindelijk ook de telefoon uitging, want volgens mij hebben ze hem nog wel uitgedrukt. We zijn nu net over de grens gereden. Ik denk dat ik hier op dit moment waar ik nu ben aan het inhalen was. En dat het ongeveer bij de afslag Emmerich was waar ik bewusteloos geworden ben. Als allerlaatste herinnering weet ik nog dat ik een vrachtwagen aan het inhalen was. En daarna was het eigenlijk een zwart gat. Daarna een paar keer gebeld, maar geen gehoor. Ja, en toen werd ik toch wel ongerust wat er gaande was. Omdat het niet goed was, dat had ik wel heel snel door. Ja. Am 24.07. Frau Tienstra in unserer Abteilung aufgenommen, nachdem sie auf der Autobahn vorgefunden ist von externen anderen Mitfahrern. Dann wurde der Notarzt informiert und der hat dann Frau Tienstra zunächst bewusstlos dort aufgefunden und dann in unser Krankenhaus transportiert. Uiteindelijk ben ik wakker geworden weer in het ziekenhuis in Emmerich. En daar hebben ze me verteld dat de vrachtwagenchauffeur heeft gezien toen ik naast hem reed dat er iets met mijn hand was, dat ik niet normaal reed. Door mijn epilepsieafval, die vooral bij mij rechts in mijn lichaam zit, heb ik dus heel veel gas gegeven. Ben ik hem voorbij gereden, maar reed ik niet normaal. Hij is als reactie heeft meteen de politie gebeld en is achter me gaan rijden en midden op de weg. Dus tussen 2 autobaanwegen eigenlijk in, zodat niemand links of rechts bij hem om me heen kan rijden. Ik denk dat ik wel 10 keer heb gebeld, maar ja, geen gehoor. Tot 's avonds een telefoontje uit het ziekenhuis kwam met mij. Ik lig in het ziekenhuis en ze denken dat ik drugs heb gebruikt. In der Phase damals, als sie dann bei uns aufgenommen worden ist, war noch unklar, welche Krankheit zu dieser Bewusstlosigkeit geführt hat. Wir hatten unter anderem auch den Verdacht auf eine Drogenintoxikation, weil wir von der Patientin gar nichts wussten. Mijn eerste herinnering daarna is op de spoedeisende hulp in het ziekenhuis in Emmerich. Daar ben ik wakker geworden. Ik wist niet waar, ik wist niet wanneer en ik wist niet hoe. Maar het enige wat ik zag was politie. Dat is mijn eerste herinnering. Die eigenlijk al aan het nadenken waren over mijn vingerafdrukken te nemen, omdat ze dachten dat het met drugs te maken had. En dat dat uitgesloten was voor mij, dat was duidelijk. Want ze zat in een antidopingcommissie en ja, dat kon ik me niet voorstellen. Ik heb geen verbinding met Manu kunnen krijgen. Ik heb wel meteen toen ik op de kamer lag geprobeerd een telefoon te krijgen om haar te bellen. Maar de training was al begonnen en ik was niet aangekomen. Dus ik denk, op dat moment heb ik gedacht, Manu maakt zich ongerust. Heb geprobeerd nog iemand anders van het team te bereiken, maar dat is niet gelukt. En uiteindelijk ben ik na lang nadenken erop gekomen dat ik dan de voorzitter van de club zou kunnen bellen. Want die woont vlak bij de sporthal. Im weiteren Verlauf wurde dann Diagnostik durchgeführt und letztendlich eine Veränderung des Gehirns festgestellt. Ik weet nog dat ik in het kamertje kwam waar de arts zat. Ze stond op, ze heeft mijn foto op de lichtbak gezet. En ze heeft mij verteld dat ze slecht nieuws voor me had. En ze heeft me ook verteld, dit zijn je hersenen. Die vlek die daar zit, die hoort daar niet. Dat is een hersentumor. En eigenlijk weet ik daarna weet ik niet meer zoveel. Ich wollte einfach nur noch zum Krankenhaus fahren, bin dann auch losgefahren. Tineke lag in het zwembad
En toen belde Mano zeer emotioneel op, helemaal in tranen. Van, je moet direct komen, want bij Mano, bij Jockelien heeft ze iets ernstigs geconstateerd. Ze wil nou niet zeggen wat, maar je moet ogenblikkelijk naar het ziekenhuis in Emmerich komen. Und unterwegs rief mich dann die Joki an und ja, erzählte mir gerade, dass er halt ein CT war und eben ja, mit der Diagnose, dass sie einen Gehirntumor festgestellt hatten. Ja, können wir kurz Cut machen? Das ist hier das damals 2008 durchgeführte Scan des Gehirns mit einem CT. Wir haben jetzt leider nicht mehr die Möglichkeit, das so gut zu produzieren auf einer Leinwand, aber ich habe ein ähnliches Bild hier mal dargestellt. Das ist jetzt ein anderer Patient, allerdings mit einer ähnlichen Erkrankung. Und Sie sehen hier einen Tumor im Gehirn mit einer umgebenden Ödembildung. Das heißt, da ist jetzt Flüssigkeit um den Tumor angereichert, als Zeichen der entzündlichen Reaktion. Und so ähnlich sah das Bild damals bei Frau Tienstra auch aus. War natürlich schreckliche Situation. Im Prinzip wie im schlechten Film. Man guckt immer im Fernsehen und man bekommt die Geschichten mit und man glaubt da nicht, dass einem das selber mal passieren kann, beziehungsweise jemand, der einem sehr, sehr nahe steht. Ik had Tineke uit het zwembad gehaald en wij zijn naar Emmerich gereden. Nou, dan heb je natuurlijk wel gespreksstof onderwees. Dat is een moeilijke rit. Wij zagen de ernst van de situatie in die zin in dat we met alles rekening houden. Ik heb zelfs haar papieren, de polis van haar crematie heb ik meegenomen. Want ik denk, nou ja, er kan van alles gebeuren de komende dagen. Nou ja, toen lag ze dus in het ziekenhuis op het bed. En nou ja, toen vertelde dus Manu dus dat ze dus een hersentumor had. En nou, ze lag aan, het is nog steeds de wereld stil. Want alles waar je rekening met houdt of hoe of wat, ja, dat snap je helemaal niet. Natuurlijk, hersentumor is verschrikkelijk nieuws en ik heb een shock gehad. En natuurlijk denk je meteen aan hoe gaat dit nu verder. Ik had mijn leven op rij, ik wist waar ik wel heen wilde. Ik had een nieuw huis gekocht, een nieuwe baan. Van mijn passie mijn beroep gemaakt, dus een fantastisch leven voor me. En ineens was alles weg. De bodem valt onder je voeten vandaan. En op dat moment dat ik ziek werd, werd ik in één keer geconfronteerd met mezelf. Moest ik in één keer over mezelf gaan nadenken. Maar wat wil je nu nog met je leven? En heb je de beslissing die je hebt genomen in het verleden, heb je die goed gedaan? En wat ga je in de toekomst doen? Hoeveel tijd heb je nog? Wat doet zo'n tumor met je? Hoe lang kun je daarmee leven? De spreuk die mensen vaak zeggen, hey Jockelien, hoe gaat het? Heeft een hele andere betekenis gekregen. Want sindsdien heb ik wel gezegd, wil je het echt weten? Want dan gaan we even zitten. Of is het gewoon van, ja, met mij gaat alles goed en het is goed. Dus die hele vraag van, Jockelien, hoe gaat het? Heeft een hele andere betekenis gekregen. Maandag na de MRI werd al vrij snel duidelijk dat Kreeveld niet durfde te opereren, omdat mijn tumor in het spraakcentrum zit. En dat is een heel ingewikkeld deel van de hersenen, waar ook het motorisch gedeelte zit. Dus Kreeveld heeft niet gedurfd mij te opereren en hebben gezegd, de therapie voor jou wordt wait and see. We wachten af, we kijken wel hoe het zich ontwikkelt. Over een half jaar kom je maar terug. Hier heb je medicijnen voor 1 dag en zorg dat je in je omgeving waar je woont een neuroloog vindt om je te begeleiden in dit hele proces, maar ook te begeleiden in medicamenten. Dus toen kwam ik thuis in een nieuw huis waar alles vol stond met materiaal of met meubelen die ik niet had verhuisd, die mijn ouders voor me hadden verhuisd. Ik had veel medicijnen, dus ik was niet echt op de wereld. En dan heb je de shock, hoe ga je hiermee om? Hoe ga ik hiermee verder? Hoe kom ik hier een half jaar door met een tijdbom in je hoofd waar je niet van weet wat er gaat gebeuren? Met medicijn voor 1 dag, in een omgeving die je niet kent, waar je de mensen niet kent, in een huis wat je nauwelijks kent. Dus dat was een enorme shock en dat was een moeilijke periode voor, zowel voor mij, maar ook vooral voor mannen, want die moesten zorgen dat ik medicijnen kreeg. Ze is een die ambitie heeft, heel veel doet nog, maar natuurlijk
altijd met het scenario van dat het veranderen kan. En dat zou ze ook wel eens, laat ze ook wel eens ontvallen. Ik word toch niet oud, zou ze er dan bij. Dus ze leeft met een onzekere toekomst. Maar ik vind het ongelooflijk knap hoe ze ermee omgaat, mag ik eerlijk zeggen. Uiteindelijk ben ik heel rustig weer begonnen met werken, maar ik mocht niet autorijden. Dus mijn werk had gezorgd voor een chauffeur die me 2 keer per week ging ophalen van huis, me naar het werk bracht en me ook weer naar huis bracht. Dat was natuurlijk een fantastisch, voor mij was dat fantastisch dat mijn werk dat voor me wilde doen. Kom aan, kom aan, kom aan! En dat was een hele goede afleiding, een hele goed moment om niet alleen maar bezig te zijn met ziek zijn, met je veranderingen van je lichaam. Want je lichaam gaat veranderen als je cortisone neemt. Dus het was een goede afleiding op dat moment. Om met andere dingen bezig te zijn dan alleen maar met ziek zijn en doodgaan. En hoeveel tijd heb ik nog? Okay. Wisselen. Je ziet hier het Nederlands dames handbalteam. We zijn op Papendal aan het trainen op dit moment in de voorbereiding op het WK kwalificatietoernooi. Dat vindt volgende week plaats, donderdag tot en met zondag in Apeldoorn. Snel bal pakken. Ik denk als we fit zijn en scherp zijn dat we dat toernooi kunnen winnen. Dat moet ook. Dan plaats je je voor de volgende ronde van de kwalificatie. Dat zijn de play-offs in mei, juni volgend jaar. Ik denk dat wij van de 4 ploegen het sterkste team hebben. We spelen thuis, maar je moet het altijd eerst laten zien. Niet naar achteren, hè? Blijven gelijk. Jockelien is bij ons de vaste keeperstrainer. Zij begeleidt en traint en bereidt het keepsters voor op de wedstrijden. Zowel in de training als tijdens de wedstrijd. En we doen dat met veel plezier samen, dat gaat goed. En ze heeft natuurlijk zelf als speelster alles meegemaakt en kan het goed doorgeven nu aan de jeugd die eraan komt. Via het ziekenhuis Emmerich kwam ik in Krefeld. Krefeld durfde en kon me niet opereren. Voor een second opinion ben ik gegaan naar de kliniek in Essen. Ook die wilden mij niet opereren, konden me niet opereren. Via kennissen kwam ik terecht bij een andere sportster die geopereerd was door het UMC, door de heer Gostelaar, met een wakkeroperatie. Ik heb meteen contact met hem gezocht en gevraagd van, kun jij mij helpen, want dit hou ik niet uit. En hij zei, ja, we gaan eerst een fMRI maken, een functionele fMRI. MRI, dat betekent dat je gaat kijken binnen je hoofd waar zit het spraakcentrum, waar zit het motorisch centrum. En die hebben we gedaan en op 6 juli 2009 heeft hij me gezegd, Jockelien, ik heb goed nieuws, ik ga het in ieder geval proberen. Dus we gaan een wakkeroperatie doen en ik ga kijken of ik hem eruit kan halen. Wat de fMRI bij Jockelien liet zien is dat, ongeveer zoals we dat van tevoren ook al hadden verwacht, op de plek waar de afwijking zat, ook betrokkenheid was bij het produceren van taal. Als je kijkt naar hoe wij met elkaar praten, dan kun je dat heel grofweg scheiden in het begrijpen van wat iemand anders zegt. Dan je antwoord formuleren, een plannetje maken hoe je dat moet zeggen. En vervolgens je mond en je keel en je stembanden opdracht geven om dat er ook weer te zeggen. Dat laatste stuk van die taal zit grotendeels in de voorhoofdkap van de hersenen en bij de meeste mensen aan de linkerkant. En dat was bij Jockelien ook zo. Ik was heel zenuwachtig, want normaal gesproken ben je ziek. Je gaat naar het ziekenhuis en je verwacht dan dat je er beter weer uitkomt. Ik ging naar het ziekenhuis met de verwachting van, nou, ik hoop dat het beter wordt, maar de kans dat het niet beter zou worden, dat ik juist slechter eruit zou komen, was best groot. Als je een operatie in de hersenen doet, is dat natuurlijk niet een hele eenvoudige opgave. Maar het meest moeilijke van zo'n operatie is eigenlijk om te besluiten om al dan niet door te gaan, al niet verder te gaan. De insteek van de operatie is om zoveel mogelijk van de tumor te verwijderen. Maar naarmate je voortschrijdt in de operatie en steeds verder gaat en steeds meer verwijderd, wordt de kans dat je daarmee iemand beschadigt en dat je functieverlies krijgt dat zich niet meer zal herstellen na de operatie, die kans wordt geleidelijk aan steeds groter. En naar mijn mening is een van de moeilijkste aspecten van een operatie, zoals we deze hebben gedaan, dat je op ieder moment in de operatie opnieuw moet beslissen of je het nog aandurft om verder te gaan en nog meer te verwijderen.
Je moet het een beetje vergelijken met de opdracht dat je steeds verder wil voortschrijden, maar niet in de valkuil wil trappen om iemand blijvende uitvalsverschijnselen te geven. En hoe meer informatie je bij zo'n operatie hebt, hoe beter je zo'n beslissing kan nemen. En het geluk van een wakkere operatie is dat je voortdurend de terugkoppeling krijgt over de functie van de patiënt. Zolang iemand nog volstrekt normaal praat, weet je dat je in ieder geval nog niet te ver bent gegaan. Maar het voordeel is ook dat als iemand even een beetje gaat haperen, even niet op het juiste woord kan komen, even niet goed begrijpt wat de neuropsycholoog tegen hem of haar zegt, dat je dan over het algemeen de kans hebt om even een stapje terug te doen, even te wachten en te kijken of het herstelt. En als het herstelt kun je weer verder. En als dat niet zo is, als de patiënt consistent hapert of opnieuw problemen krijgt, dan is meestal het moment gekomen dat je moet stoppen. En de ervaring leert dat als je je daar netjes aan houdt, er tijdelijk wel uitvalsverschijnselen kunnen zijn na de operatie, maar die over het algemeen weer herstellen. De kans op blijvende functieverlies is dan heel klein. Nou, ik heb hier dus een voorbeeldfilmpje waar je goed kunt zien hoe je als neurochirurg in elkaar kunt brengen waar bepaalde taalsensitieve gebieden liggen. Het gaat hier dus over een patiënt die ook geopereerd moet worden. Ik laat hem even aflopen. Wat je hier dus ziet is een gedeelte van de hersenen, van de cortex, zeg maar, dit gebied ongeveer, wat vrij ligt. En nou ja, er zitten dus ook kleine nummers. En die patiënt die wordt dus voortdurend gevraagd om plaatjes te benoemen. En terwijl hij die plaatjes benoemt, wordt dus via een instrument een stroom op de cortex gezet, zodat die daaronderliggende functies tijdelijk uitgeschakeld worden. Dus dat zie je hier bijvoorbeeld. Nu beginnen ze met marker 6. Die marker wordt weggehaald. En de patiënt wordt weer gevraagd om plaatjes te benoemen. Dan wordt geteld en op een gegeven moment wordt daar dus een stroom opgezet. En dan wordt gewoon gekeken of die patiënt nog verder die plaatjes kan benoemen. 28, 29, 30. Nou, in dit geval is dat dus bij marker 6 is dat dus nog het geval. Als we nu naar marker 5 gaan, wordt die marker weggehaald, wordt het meetinstrument daar weer opgezet. Op een gegeven moment wordt er dus een stroom gezet. En dan kan die patiënt die plaatjes dus niet meer benoemen. Dus hij kan niet meer op de naam van het plaatje komen, wat hij net 10 seconden van tevoren nog kon benoemen. Dan kan hij nu alleen nog maar zeggen, dat is een... en dan komt hij niet meer, heeft hij dus een woordvindingsprobleem. En nou ja, op die manier weet de neurochirurg dus heel goed waar echt de taalsensitieve gebieden liggen. Dus wat we bij de operatie hebben gedaan, is dat we haar hoofd hebben opengemaakt. Dat we dit gedeelte van de hersenen bloot hadden liggen. Daar konden zien, daar onze testjes konden doen. En vervolgens zijn wij van onderaf steeds verder richting dat gebied gaan opereren, waarvan we op de fMRI hadden gezien dat ze daarmee haar woorden maakte, als het ware. En daarmee kom je dan dus van de rand van waar het heel veilig gaat naar de rand van waar het steeds gevaarlijker wordt om verder te opereren. Dus dat is wat we gedaan hebben. Daarmee hebben we een groot deel van de tumor kunnen verwijderen, maar zeker niet alles. Omdat zo'n hersenkankervorm zoals die bij Jocelyn er is, heel diffuus en geleidelijk door de hersenen heen groeit, is er dus geen scherpe grens. En ergens moet je ophouden en dat betekent dat je in het algemeen ook iets laat zitten.
over het algemeen is het zo dat datgene wat je laat zitten dan dus uiteindelijk ook haar toekomst zal gaan bepalen. Hoe dat gedeelte van de tumor zich gaat gedragen in de komende jaren zal bepalen hoe het haar verder zal vergaan. De eerste 2 jaar ben ik alleen maar bezig geweest met overleven. Dan ben je alleen maar eerst zoeken naar een arts. En daarna heb je het over van oké, en dan heb ik de operatie gehad en hoe ga ik nu verder? En dan ben je aan het vechten en dan ben je toch een topsporter. Aan het vechten om zo snel mogelijk weer een beetje fit te worden. Ja. Ik merkte na mijn operatie dat ik fysiek vrij snel aan het revalideren was. Dat ging goed. Maar dat ik mentaal wel hulp nodig had om met een tumor om te gaan. Ik wist dat de grootste tumor eruit was, maar dat niet alles eruit was. Mijn tumor kon je vergelijken met een boom. De boom was eruit, maar de wortelen groeiden door en die groeiden in mijn hoofd door. En dat is een situatie waar je nooit meer uitkomt. Dus je leeft elke dag met eigenlijk de schaduw van ziek zijn. Terwijl ik gewoon weer onafhankelijk wilde zijn. Ik wilde weer werken, ik wilde weer deelnemen aan de maatschappij. Ik wilde weer in contact zijn met andere mensen. Maar ik wist ook dat dit de schaduw was die altijd bij me zou blijven. Waar ik hulp nodig zou hebben om daarmee om te gaan. Dus ik heb vrij snel contact gezocht met mijn oude mentale coach van de topsport. Dat is een haptonoom, Anthony. En heb gevraagd of hij me alsjeblieft wilde helpen in die periode. Jockelien ging zitten en ze zei van nou, ik heb slecht nieuws. Ik heb nog maar 15 jaar te leven. Ze gooide hem er gewoon in. En ja, dat is natuurlijk een verschrikkelijk angstige ervaring als je het zo te horen krijgt. En met die angst loop je dan op deze wereld rond. Dus, de angst is heel normaal in ons leven. Dus als je bijvoorbeeld de straat over wil steken, dan krijg je een klein beetje angst. Genoeg om naar links en naar rechts te kijken om die straat over te steken. En dus angst is heel functioneel. Het maakt je oplettend, het maakt je alert. Het helpt je om een passend antwoord te geven op de situatie waar je je verkeert. Nou, Jockelien verkeert zich in een situatie waarin ze opnieuw vorm moet gaan geven aan haar leven. Vandaag is een belangrijke dag, want we spelen vandaag tegen Oostenrijk. In een toernooivorm spelen we nu met Oostenrijk, Slovenië en Israël om de winst. En als je wint dit toernooi, dan ben je gekwalificeerd voor de WK-kwalificatie in december 2013. Ja, ik voel wel een beetje spanning, maar dat komt ook vooral om het team. Want je bent zo'n hele dag vanaf 's morgens vroeg bij het ontbijt ben je erbij. En dan voel je wel een beetje de spanning van de spelers. Natuurlijk heb ik dit soort wedstrijden zo vaak zelf gespeeld. Dus je voelt wel een beetje spanning, maar niet meer de spanning die ik vroeger had. Dus ik zit niet meer heel vaak op de wc. Jockelien heeft een hersentumor. Een tumor is iets wat extra is gaan groeien wat niet hoort. Op een bepaald moment zijn er celletjes extra gaan groeien. En ook nog een keer in de verkeerde vorm. Nou, die informatie hebben die celletjes ergens vandaan gekregen dat ze dat schijnbaar moesten gaan doen. Als iets in balans is, dan groeit er niks extra's. Dan vormt zich dat op een natuurlijke wijze. En dat is bij Jockelien niet het geval. Dus als je een beetje weer wat grip wil krijgen, dan is zo'n zelfonderzoek naar balans iets wat je kunt gaan doen. Iets wat je in handen hebt. Ex-topsporters hebben nogal de neiging om flink gas te geven en om over de grenzen heen te gaan. En dat maakt ook dat ze de topsport bereiken. Dat ze het niveau van topsporten bereiken. Een topsporter weet met zijn grenzen om te gaan en weet ze te overstijgen. En daardoor kunnen ze dingen die wij als niet-sporters niet kunnen. Jockelien kan het van nature. Jockelien is een no-nonsense type die gewend is over haar grenzen heen te gaan om de top te bereiken. En dat zit zo in haar karakter. Dat ze dat ook doet als ze de tuin aan het schoffelen is of als ze aan het eten koken is. Ook dan zit die drive erin. Dus Jockelien staat altijd op aan. En dat wordt niet altijd gevraagd in het leven. Het wordt ook wel eens gevraagd om even rustig lekker stil te zitten en te rusten en te genieten of een boek te lezen. En dat is lastig voor haar. Dus beweging naar achter, beweging
in de rust is niks voor haar. Daar heeft ze moeite mee. Maar daar kan wel een balansdeel zitten. Ja, we hebben dik gewonnen. Maar Oostenrijk was niet zo goed. Uiteindelijk moesten ze officieel met 7 van ons winnen. Nou, dat hebben ze de tweede helft, konden ze dat niet meer opbrengen, dus het verschil werd groot. Natuurlijk vieren we dit omdat het de eerste keer was dat we met dit team zo'n wedstrijd hebben gespeeld waar het echt om ging. En daar moeten we aan wennen. Maar ja, we gaan het vieren. We zullen in eind december de loting afwachten en dan kijken of we ons kunnen kwalificeren voor de WK. Jogi hat sich viel Zeit gelassen, was ich gut und richtig fand. Hat natürlich sich sehr verändert. Natürlich zum Positiven ist immer schade, dass eine Krankheit da so eine Rolle spielt, was ihre persönliche Weiterentwicklung angeht. Aber ich denke mittlerweile so, dass wir jetzt auch hinsichtlich nach der OP einen guten Weg gefunden haben, mit diesem Tumor zu leben. Vroeger bestond mijn waarheid uit erkenning. Mijn waarheid bestond uit ik wil goed zijn en ik wil dat andere mensen mij goed vinden, maar ik wilde ook vooral dat andere mensen mij leuk vonden. Intussen heb ik gemerkt dat de waarheid vooral in mezelf zit. Het gaat vooral om of ik mezelf goed genoeg vind. Vind ik mezelf aangenaam, want ik moet met mezelf leven. Ik ben zelf geboren, ik ga zelf dood, eenzaam, alleen. Maar ik wil uit mijn leven halen wat erin zit. Ik geniet van de wedstrijd, maar na de wedstrijd is hij gewonnen en dan is het ook oké. Dus ik geniet nu ook om straks naar huis te gaan en morgen weer anders. Morgen is weer een nieuwe dag. Maar dat komt omdat ik nu weet wat belangrijke dingen in het leven zijn. Ondanks dat ik heel gemotiveerd ben en het fantastisch vind dat meiden het hartstikke goed gedaan hebben en dat wij als team een stap verder komen, is het toch uiteindelijk maar sport. En als ik winnen of verliezen, maakt niet uit, morgen gaat de dag gewoon weer door. Dus morgen worden broodjes weer gebakken, de zon gaat weer op. Er zijn allemaal nieuwe dingen die weer gebeuren. Dus het leven staat niet stil bij één winst of verlies. Maar natuurlijk ben ik heel blij dat we winnen, omdat ik ambitie genoeg heb om over 4 jaar op Olympische Spelen te staan.